Ik weet niet dat jullie ons kennen. Ja. Maar we gaan... Ja? Oké. Nou. Dan gaan we eruit. Nee hoor. Wij zijn hier niet allemaal. Wij zijn van omstandigheden moesten weg. Maar we gaan gewoon eerst naar Suriname. Naar de binnenland. Van twee vrouwen van ons. Glenda en Rita. En Glenda is van de binnenlandse vrouwen. En Rita is van de Hindoestaanse vrouwen. Dus we doen twee Surinaamse liedjes. De eerste gaat, dat gaat terug naar de slavernij. En het is een klaagliedje eigenlijk. Dat moesten ze ook op zondag, ook nog die mooie vrouwen op zondag werken. Dus, Rita Boko. Rita Boko na sonde, Rita Boko na sonde, Rita Boko na sonde. Yeah, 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 yeah. Rita Boko na sonde. Definitivamente mulher. Nou, nu gaan we naar een heel mooi land ook, naar Griekenland, land van Eva. En ja, daar zingen we over een hartpijn. Als je het ziet, gaat mijn hart helemaal op hol. Tik, tik, tak. Tik, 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 tak. Caricagiamo Sanse con Adameni. Tik, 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 tak. Che lo volimo na nonne dopo piglieni. Che lo volimo na sero fisso, o come mi se visare fisso. Che a chi io cazzo mi lo, a chi si fisca già così. Lekker.